Welkom dames en heren. Dit is de 32e editie van de Tilburg University Society. Een reeks lezingen waarbij prominente sprekers het hebben over actuele onderwerpen. En vandaag is het onderwerp de financiële wereld en de gevolgen van de crisis die in 2007-2008 is ontstaan. En wat wij daar vanuit de bankaire wereld aan hebben gedaan. En de twee sprekers zijn Sylvester Eifinger, hoogleraar aan de Tilburg University en ook president van deze society, die een grote reputatie heeft opgebouwd op het gebied van economievraagstukken. En de tweede spreker is Kees van Dijkhuizen van ABN AMRO, CEO en voorzitter van de Executive Board, die een lange traditie heeft in de financiële wereld en goed op de hoogte is van alle consequenties die daaruit voortvloeien. De kern van mijn betoog is eigenlijk gebaseerd op het rapport van de commissie Maas, wat na de kredietcrisis verschenen is, dus bijna 10 jaar geleden. En de basis heeft gelegd voor de codebanken en veel regulering wat daarna zeg maar aan de banken opgelegd is. De vraag is natuurlijk, in hoeverre heeft dat tot een nieuwe vorm van bankier geleid? Wat is er eigenlijk verbeterd? Nou, er zijn veel dingen verbeterd, zoals bijvoorbeeld de risk management. Maar is bijvoorbeeld ook de interne toezicht, het governance model, is dat ook verbeterd? Nou, daar zal ik wat kritische kanttekeningen over plaatsen. En tenslotte zal ik het vooral ook hebben over de aandeelhoudersstructuur. Een heel actueel onderwerp, wat tegenwoordig ook zich bij bedrijven als AkzoNobel en Unilever zich voordoet. De spanning tussen het Anglo-Saxische shareholder model en zeg maar het continentaal Europese stakeholder model. En daar zitten de banken natuurlijk ook in dat proces. En daar gaan we het dus vanavond over hebben. De kern van mijn betoog zal worden dat ik terugkijk naar hoe de crisis ongeveer begonnen is. Niet al te lang natuurlijk, want dat weten mensen inmiddels wel. Maar toch wel even een paar reflecties erop. Wat er eigenlijk sindsdien gebeurd is, waar we nu staan. Ik denk ook vorige week natuurlijk met de Basel, het nieuwe Basel Agreement, dat is ook heel belangrijk. En ook wat nu de toekomst voor banken eigenlijk nu echt zal gaan worden. En ik denk dat dat van regulering meer naar de fintech world en de IT wereld zal gaan. En dat de regulation nu al ongeveer zijn, hoop ik in ieder geval, maar denk ik ook wel kapitaalwijs in ieder geval zijn top bereikt heeft.